is dat er één stukje te weinig op zit. Anders zou ik zeggen van, dit is de nieuwe onderweg mobiel. Wie cool zou je het zien om hiermee door de provincie te ragen, of niet Joost Smeets? Ja, wie, ja. Hes? Weer en wie. Dan zit die hoor altijd goed. En ik gok er gewoon op dat... Wat een bizarre bel. Kreeg ik nou een elektrische optater als ik hier op douw? Of, Kijken, ja. Ik huur geluid ergens. Er staat een fiets, er staat nog een wagen. Boven zussen een groot camouflagenet op het balkon. Dus of Mad Max of Mad Max woont hij, of Mel Gibson zelf. De enige echte Mel Gibson van de mildere. Tenminste. Ik zie binnen wat gevaarlijke motorlaarzen stoom en... Duikers. Hallo! Hey. Die woont ze niet toevallig. Sorry? Die woont ze niet toevallig. Ik woon daar tegenover. Oh. Ja. Wij waren eigenlijk op zoek naar de eigenaar van... Van de trijk? Ja, Ja, dat is mijn overbuurman, ja. oké. Ik kan hem wel even bellen voor u. Meen je dat nou? Jazeker. Oh. Want jij weet waar die uithangt. Ja, hij zal thuis moeten zijn. Oké. Ja, Nou, bel hem eens voor de aardigheid. Dat is wel een heel opmerkelijk voertuig. Het is helemaal zelf gebouwd. Doet hij het ook? Nee, op dit moment niet. Maar hij is daar is eigenlijk altijd is ermee bezig. En ja, alles is custom made, zeg maar. Is die zo handig? Ja, hij is lasser is die. Oh, die is lastig. En wat voor type is het? Dit? Nee, ja, die overbuurman van jou. Ja, gewoon aardig. Hij luistert veel rock. En ja, hij zit veel. Hij maakt veel met ijzer. Ruige kerel. Ja, dat wel, ja. Ja, Metal. Ja, metal. Ja. ja. Daar werkt hij ook mee. Ja, zeker. Ja. Ik zal me trouwens even voorstellen. Hey, met Bas. Sint Jacobs. Hey. L1. Ja, dat had ik al gezien, ja. Oh ja, kijk. En maar, jij woont daar? Jij woont thuis nog? Yes, ja. Oké. Bij je ouders? Ja. Ja, bij mijn moeder. Ja, mijn vader woont aan de andere kant van de straat. Oh, grappig. Ja, grappig. Niet grappig. Nee, maar dat ze zo dicht bij elkaar wonen, maar niet meer bij elkaar zijn dan. Ja, mijn ouders zijn 7 jaar geleden gescheiden. En ja, mijn moeder kon toen hier een huisje krijgen en toen is ze hier komen wonen, ja. Ja. Maar gaat wel goed tussen je vader en moeder? Jawel, dat wel, ja. Op zich Ja, wel? Ja. Oké, 7 jaar geleden is... toen, 7 of 8 jaar geleden, ja. hoe oud was jij toen dan? Toen was ik 9, 8 of 9 was ik. Nog broers of zussen? Ja, ik heb nog een klein broertje, ja. Een Ja. klein broertje? Ja, van 11. Die is nu 11? Ja. Oké. Ja. Dus ben je ook echt een grote broer? Ja, ja. Let je ook een beetje op hem? Af en toe. Nee, ik ben niet vaak thuis. Dus, Want? toevallig, ik ben overal en nergens. Ik zwerf een beetje rond. Vrienden, familie. Bij een vriendin. En ook af en toe hier. Dus ja, ik ben eigenlijk overal. Dus ja, het is toevallig dat ik nou thuis ben. Ik heb nou vakantie, dus Jij bent overal en nergens. ja. Ja, Heb je een baan? ja 3. Ja. Vertel. Ja, vrachtwagenwas retten. Dus ja, vrachtwagens wassen en vrachtwagen rijden. En bij ijssalon hier daaropje verderop. Oké. En ja, af en toe oppassen ergens en wat zwart werk hier in het café. Dus ja, ik ben eigenlijk overal en nergens, ja. Ja, dus, En dat klinkt heel avontuurlijk. ja klopt. Ja. Ja, ik heb heel veel
ja, dingen met school, heel veel werk. Dus eigenlijk ben ik bijna geen enkele avond thuis, of enkele dag. Ja, Je zit ook nog op school. ja, ja zeker. Jezus man, je hebt 3 baantjes, je zit op school. Ja, ja. Geen wonder dat je niet vaak... Ja, ik heb het heel druk. Ja. En een vriendin. Ja, ook dat nog, ja. En waar heb je die leren kennen? In groep 8. Was groep 8 kampachtig iets. Dus daar heb ik die leren kennen. En toen op de middelbare school is dat echt verder doorgegroeid tot iets anders, tot iets leuks. Hier uit het dorp dus. Nee, het dorpje verderop. Een dorpje verderop, Ja. daar heb je op school gezeten. Nee. We hadden zeg maar een groep 8 kamp. En En die dat gingen was- gezamenlijk op kamp. Dat was met een aantal dorpjes hier in de omgeving. Hebben we het dan over 10 rij? Ja, Ja. Tienra, ja. Ja, en daar heb ik haar ontmoet. En toen op de middelbare school in Horst. En ja, dat is zeg maar uitgegroeid tot iets leuks. Ja. Dus jullie kennen elkaar al een eeuwigheid. Bijna. Ja, toch wel 5 jaar, ja. Ja. Hoe heet ze? Kwenna. Hoe? Kwenna. Kwenna. Ja, Is ja. dat met een Q? Ja, met een Q, ja. Q-U-E-N-N-A, zoiets? Ja. Dat is apart. Ja, dat is een aparte naam. Ja. Is het ook een apart meisje? Nee, dat zeker niet. Nee? Nee. Heel gewoon. Ja, gewoon wil ik niet zeggen, maar niet heel apart in ieder geval. Leuke meid. En zij woont nog in Tienderen? Ja. Dus daar ben je ook regelmatig? Ja, ook regelmatig, ja. Dus, En nu toevallig even niks? ja, nou lekker een dagje vrij. En hoe bevalt dat? Ja, dat is rustig, lekker uitslapen. Want jij bent gewend om de handen uit de mouwen te steken. Ja, ik moet nou ook in de tuin werken, dus ja. Ik zit nooit stil. Hoezo moet dat? Ja, mam vroeg of ik dat wou doen. Nou ja, dan doe ik dat, hè. Ja, Dus je let ook, je zorgt ook een beetje voor je moeder. ja zeker. Ja. Of ja, ik help haar met dingen. Nou is zij, als het goed is ze nou aan het werk. Ja, en dan moet ze vanavond nog de tuin doen. En dan is het toch net iets te veel. Dus dan help ik met de tuin doen, daar ik de was ophangen, gras maaien. Ja. Je was natuurlijk nog heel jong toen je ouders gingen scheiden. Ja. Wat weet je daar nog van? Dat was, toen woonden we nog in het andere huis. En, wacht, dat is gebeld. Belt u terug? Nee, dat is niet Daniel, nee. In ieder geval, wat ik ervan nog van weet. Ik was best wel vroeg, ik wou onder televisie kijken, altijd Pokémon kijken. En ja, toen riepen ze me bij hun en toen hebben ze het mij verteld. En ik denk 5 of 6 maanden later kon mam hier het huisje huren. En toen heeft ze hier het huis gehuurd en toen zijn we daar ingetrokken, zeg maar, zijn verhuisd. Wat voor impact heeft dat op jou gehad? Dat je ouders uit elkaar gingen? Vrij groot. Ik denk dat ik verstandiger qua... Weet je, voor mijn leeftijd ben ik niet meer 17, zeg maar. Je bent volwassener. Ja, vind ik zelf. In bepaalde opzichten. Niet in alles natuurlijk, maar wel in bepaalde opzichten. Nou ja, die indruk heb ik eigenlijk ook van jou. Ik weet dat je 17 bent, heb je net verteld. Ja. Maar voelde je je dan ook vanaf dat moment, toen je met je moeder hier ging wonen, ook een beetje verantwoordelijk voor het gezin? Nee, dat niet zozeer. Toen was ik nog vrij jong. Maar uiteindelijk, ja, weet je, dan heb je toch, je hebt nog een kleiner broertje en als mam minder vaak thuis, omdat zij dan ook werk heeft. Dus dan zijn er geen 2 ouders. En dan ga je wel verantwoordelijker gedragen. En ja, met betrekking tot de opleiding, ja, dat is dan ja, word je wel wat volwassener als menige andere leeftijdsgenoten, zeg maar. Ja. Heb je het gevoel dat je, vergeleken met jouw leeftijdsgenoten, vriendjes en zo, dat je dingen gemist hebt dan in je jeugd? Nee, niet zozeer. Want Nee? ik ga ook gewoon nog elk weekend uit. Dus ja, ik kom ook nog elk weekend laat thuis. En, ik kan nog gewoon alles doen. Ik kan nog gewoon alle leuke dingen doen. Maar ja, je hebt er een klein stukje bij, hè. Dus als mam dan thuis is, ja, dan let je eventjes op je broertje. Dus dat bedoelde je met oppassen? Ja. Of wat vaker voor je eigen eten zorgen of net wat. En je broertje is 11. Ja. Luistert hij dan ook naar zijn grote broer? Ja, jawel. Ja? Ja, dat zeker wel. Ja. Gelukkig wel. Ja. Wat voor type is hij? Heeft hij Rustig. hetzelfde karakter als jij? Of? Nee, mijn broertje is heel rustig. En ik ben heel
Ja, heel druk. Of ja, druk. Ik ben graag in de benen. Ja, en ik hou ervan om met mensen in contact te gaan. Of in contact te komen. En hij is meer rustig jongen, gamet wat meer. Ja, ja, menig andere kinderen, zeg maar. Graag in de benen zeg je, dan kom ik weer op dat overal en nergens. Ja. Is dat ook een soort van onrust die in jou zit? Want je komt heel rustig over. Ja, ik kan heel rustig zijn, alleen op het moment als ik daar zin in heb, zeg maar. Dus, ja, En dat is nu. Ja, ja. Ja, nee, naast met mijn opleiding ben ik veel van huis of veel in de bossen of net wat. Dus Oh, wat doe je dan? defensieopleiding, ja. Beroepsmilitair wil je... Ja. Waarom? Omdat ik niet graag stil zit. En ik hou niet van een 9 tot 5 kantoorbaantje. Of een andere baantje. Dus ik vind het dan wel leuk om in de bossen te zitten en mensen te kunnen helpen. Dus Op oefening, bivakje. bivak, ja. Ja. Dus eens in de maand. Ja, ik heb dan gewoon 3 weken school en dan een week bivak. En dan zit ik intern op de kazerne. Ja, en dan blijf je daar een week. Hoe zijn de bivakjes tegenwoordig? Voor mij is dat al 30 jaar geleden. Is dat nog steeds zo'n heel klein tentje met iemand anders? Nee, dat Nee? is, nou zijn we gestationeerd zeg maar, in een groot gebouw. En dan heb je een kamer. En op de kamer slaap je dan met 4 man. Dan heb je een bedje en een kast. En in de kast zit eigenlijk al je spullen in. En dan, ja, de maandag kom je dan daar aan, op de kazerne. En dan is de kast inruimen. En daarna, ja, de dinsdag of de woensdag dan ga je het veld in. En dan slaap je in het bos. Ja. Dus dan ben je soms wel eens best een tijdje weg. Ja. Ook als er eens een keer een wat langere oefening of zo. Wat vindt Quenna daarvan? Jammer, jammer. Ja, niet leuk, maar ja, het is niet anders. Dan is het appen en zo. Ja, ja, en bellen. Ja. Alleen in de avonden, overdag niet, wel in de avonden. Dus ja, maar ja, het is niet anders hè. Nu was Daniel dus niet thuis. Nee, zeker Daar niet. komen we dan wel weer een keer voor terug. Ja, Hopelijk is hij er dan wel. ja hij Maar zal er moeten zijn als het goed is. Maar zijn auto staat met een... Nou ja, ook al deed hij de deur niet open. Ik ben wel blij dat ik jou heb ontmoet. Ja, dankjewel. Ja.